dat we in de komende weken en maanden misschien alle politici die het meedoen, of tenminste politieke partijen in Noord-East-Friesland en dan bij uitnodigen voor een gesprekje over de gemeenteraadsverkiezingen. En Jorrit is Liesbeth Vellinga van de ChristenUnie Noord-East-Friesland in de studio. Goeiemiddag. Nou, goeiemiddag. Goeiemiddag. Heb je een idee hoe lang had het eigenlijk nog tot de verkiezingen wordt? Dan maak ik heel goed rekenen. Ik weet alleen nog de datum. Nou, ja, 18 maart is het. Maar, wat is dat de week als 10 nog? Er zit op de site van de Vereniging Nederlandse Gemeenten zit altijd heel klok. En dan is het dus nog 66 dagen en overwoorden ongeveer. Nou, dan zit ik er net zoveel in huis met 10 week. Nee, maar wat ging je die komende dagen, die 66 dagen als ChristenUnie Noord-East-Friesland alle keer dwan om de stemmen te werven? Dwan om de stemmen te winnen. Nou, als partij ben we nog druk dwaande om ons verkiezingsprogramma nog een beetje te fine-tunen. Mm-hmm. Dat hebben we van de leden al gehad, dus dat komt aanstaan online te staan. Zodat mensen in klas kennen, wat we verstenen. En wij zullen verschillende werkbezoeken brengen. Verschillende plekken in uw gemeente. Ja. Om daar te vertellen wat we als partij verstenen. Maar vooral ook eventjes om de verschillende organisaties wat we even niet achter te zetten. Ja. Nou, dat vooral. En voor de rest ben ik als lesloeker natuurlijk uitnodigen van verschillende verkiezingsdebatten. Dat ik om mij zal. En zullen wij vast in de kranten doen. Ik zit zelf net in het campagneteam. Dus heel gedetailleerd wat ik het jou net te vertellen. Maar de komende weken staan de bal van de activiteiten. Om vooral de gemeente in te gaan om te vertellen. Hoe fine-tune van het programma. Kun je een voorbeeld nemen wat in het ChristenUnie het fine-tuned wat je nog extra aan jou wil kiezen? Nou, in fine-tunen bedoel ik eigenlijk meer van, we hebben het verkiezingsprogramma klaar, dat hebben we voor de leden, maar we moeten even goed naar de layout en naar het lettertype en dat soort dingen. Maar als ik inhoudelijk, dan zal het net heel verrassend oorzaken als oorjaren. En wij zijn, hoop ik, als partij bekend dat wij opkomen voor al wat zwakker is. Mm-hmm. En wij vinden rentmeesterschap voor de schepping heel belangrijk. En mentale zoens, dit bij ons heeg op ons prioriteitenlijstje. En een zoene economie is ook belangrijk. Want van een zoene economie, daar vaart iedereen wel bij. En juist die mensen die het meest nodig gaat, die ben ik altijd het eerste dupe van als iets net goed gaat. Zowel financieel als mijn school of mijn onderwijs. En dat is overal. Dus eigenlijk is denk ik net dat de grote verrassingen staan in onze verkiezingsprogramma. Het zal het herkenbare loodwijs van de landelijke ChristenUnie, maar zeker ook van de lokale. Dat verschilt eigenlijk net heel veel van. Maar. Nee, je neemt inderdaad, economie is belangrijk. Is er genoeg ruimte hier in de regio om uit te breiden? Je zegt elke keer probleem met mij. Net congestie van, mij kan wel bedrouwen komen, maar die moet ik ontsluiten worden. Nou, dat is een weer ding. En dat is natuurlijk een grote zorg van ons alle jaar. Dat is net zozeer alleen van wat is Friesland. Daar zitten we in het hele land mee. In deze regio willen we dus ook heel bot hutmaat voor een extra onderstation. Want we kunnen je wel van alles bouwen. En bedrijven kunnen zich hier wel vestigen. Maar je komt net zo vier als je net ontsluiten weer op het net. En dat is een hele grote uitdaging voor ons mijn. Maar onze partij zal daarin ook, daar wat mogelijk is, goed onderwijs timmeren. Omdat, een gespreid bedje te maken, zeg maar, dat het toen de gemeentes net leidt, dat je geen oorsluitingen komen. Wij kunnen dat zelf net verzwaren, als partij net, als gemeente net. Er geen andere partijen gaan daaroverheen, dat is Tenet, maar de gesprekken met Tenet, die zijn erin natuurlijk heel belangrijk. Dus maar het paardje als gemeente goed warm horen. Wat is voor de ChristenUnie de grootste uitdaging dat je als gemeente wel iets ontwaan kennen? Richting Den Haag of richting de provincie. En dan bedoel je weer over welk onderwerp? Ja. Met name, dan denk ik. Maar dat is ook omdat het past bij mijn portefeuille. Ik ben wethouder sociaal domein. Wat we als gemeente dicht bij de meesten stenen. Dat is met name de mentale zoens, jermoede, het onderwijs, jeugdzorg. Dat zijn dingen die griepen direct in die mensenlevens, in gezinnen. En daar hebben we vanuit het Rijk mentale zoens met name. Komt er extra geldvrij. En we als partij vinden dat ik heel belangrijk dat we op een goede manier
dat geldt uit jou, want mentale zoens, dat is vaak een taboe. Met meesten net gauw praten, maar dat komt bij jong en oud, riek en arm in het dorp, in de stad, op het platteland. Dat komt overal voor en daar hebben we dit hier had je in de studio West, toen hebben we het gewoon over Walk into the Light. En om extra aandacht te vragen van mensen die suïcidale gedachten hebben. En dat is een heel groot maatschappelijk probleem wat wij als partij heel graag om bijdragen willen om dat uit de taboes weer te krijgen en dat meer mensen mij te helpen. Nou, en hetzelfde geldt voor insumus, jarmoeren. Dat zijn natuurlijk ook items die ik heel goed passen bij ons partij. Ja, en 18 maart is dus de verkiezingsdag. Op hoeveel zitten er eigenlijk hier als ChristenUnie? En wij gaan op dit moment 4 zitten. Ja. En ik hoop dat we in elk geval die 4 we gaan, maar het zou mooi zijn dat het ik nog eens 4 worden mochten. Ja, dus je ook in van 4. Ja. Als het nog minder is, ben je dan echt heel wat teleurgesteld? Als het minder dan 4 wordt? Nou, dat zou ik wel heel jammer vinden. Maar het belangrijkste is net het aantal zitten waar we helemaal maar de boodschap die we brengen en wat we teweeg brengen, kennen en willen in uw gemeente. Dus en daarbij hopen we natuurlijk op mooi resultaat, maar wij beginnen vooral voor de inhoud. Nou, je had nog rond 60 dagen om de kiezers de stemmen te winnen. Ja. Succes. Ging vooral bij alle dorpen en de dokken natuurlijk gesteld. Bidel en lid inwoners en weten van, wie weet je hem verzinnen? Ja, dank u wel. Dank u wel, Lisbeth Vellinga, listloker ChristenUnie. Dan Noord-Friesland, ja zeker. Met 52 dorpen en een mooie stad. Dank u wel, Lisbeth Vellinga. Ja.